Bewoners rond AZC Middelburg blijven zich verzetten. Het is maandag 26 januari. Dit is Zeeland Nu. Verbouwing van voormalig zorgcentrum in volle gang. Celstraffen voor jeugdbenden in Middelburgse wijk. En wat weten we nou echt van Michiel de Ruiter? Dag dames en heren. De 330 asielzoekers die binnenkort naar het voormalige zorgcentrum Zwerfrust in Middelburg komen, kunnen zowel een warm welkom als argwaan verwachten. De komst van asielzoekers naar Middelburg blijft omstreden. Een groep omwonenden van voormalig zorgcentrum Zwerfrust heeft zich van begin af aan verzet tegen een asielzoekerscentrum in hun buurt. Vooral de keuze voor deze plek vinden ze een onzalig idee. De woningen eromheen, ja, denk ik dat die overlast gaan ondervinden. Van mensen die heen en weer gaan lopen naar de Aldi, geluidsoverlast. Mensen die naar de Aldi lopen, heb je daar last van? Nou, zolang ze niet gaan hangen en geen overlast veroorzaken voor de omgeving, natuurlijk niet. Maar gebleken is in de rest van het land dat er wel degelijk overlast is. De Middelburgse kerken staan daar anders in. Ze hebben de koppen bij elkaar gestoken om te kijken hoe ze de vluchtelingen kunnen helpen en ze ontvangen ze met open armen. Als ik dus de televisiebeelden zie en zie wat de mensen te lijden hebben en te lijden hebben gehad, dan kan ik echt niet zeggen van die zijn hier niet welkom. Ik zou het echt gewoon vreselijk vinden. Als we dus samen onze handen uit de mouwen steken en de asielzoekers welkom heten en allerlei dingen voor hun organiseren, dat verdrijft de verveling, maar het maakt hun ook bekend met de omgeving. En van je omgeving die je kent heb je geen of weinig last. Kijk, als je activiteiten organiseert voor de mensen die hier komen te wonen, dan ben je 's avonds om 5 uur gewoon weer thuis. En wij wonen er vlak naast. En ik denk dat dat het grote verschil is. Voor- en tegenstanders dus maar. De asielzoekers komen sowieso. Ik praat erover met Mercy Kamermans voor de poort van Zwerfrust in Middelburg. Mercy, die bewonersgroep, hè? Die asielzoekers komen. Wordt die bewonersgroep nou opgeheven? Nee, tegenhouden kunnen ze het natuurlijk niet meer. Maar ze blijven wel bestaan om de belangen van omwonenden te behartigen. Zo gaan ze klachten inventariseren, want ze verwachten toch overlast. En die gaan ze dan voorleggen aan de verantwoordelijke instanties. En wanneer komen die asielzoekers nou precies? Het streven is nog steeds eind februari, maar het kan ook wel eens halverwege maart worden. Op dit moment is er een enorme verbouwing aan de gang en dat soort dingen lopen altijd een beetje uit. 330 asielzoekers krijgen een plekje in Zwerfrust aan de Breeweg in Middelburg. En tientallen bouwvakkers zijn dag in dag uit in de weer om het zorgcentrum om te vormen tot asielzoekerscentrum. Het plafond eruit, vloeren die opnieuw geëgaliseerd moeten worden. Alles moet geschilderd worden. En dan zijn we pas aan het slopen bezig. Vervolgens moeten we het ook weer gaan opbouwen. En alle meubels moeten erin. Dus er moet een hoop gebeuren. Het Centraal Orgaan Opvang Asielzoekers is ervan op de hoogte dat niet alle omwonenden staan te springen dat ze er ruim 300 nieuwe buren bij krijgen. Maar de angst voor overlast noemen ze onterecht. De meeste van onze locaties wordt het normale leven, het dagelijkse leven geleefd. En dat betekent dat er helemaal niet zoveel overlast is. Uiteraard is er altijd wel een keertje iets aan de hand, ook bij ons. En dan is het aan ons om daar op te treden. Maar je ziet, er is eigenlijk nog steeds heel veel verwarring, hè? Want je had vroeger een asielzoekerscentrum in Middelburg. Dat ging toen dicht in 2011. Maar nu gaat er weer een ander centrum open. Klopt. Die instroom van vluchtelingen, ja, dat is altijd een golfbeweging. Rond 2011 kwamen er nog maar heel weinig vluchtelingen naar Nederland. Maar nu zijn dat er sinds 1,5 jaar weer een heleboel, met name mensen uit Syrië. En nu worden er in het hele land weer opvanglocaties gezocht. En zo is ook in Middelburg nu weer een verbouwing bezig om dit tot een asielzoekerscentrum te maken. Mercy Kamermans, dankjewel. Vijf Middelburgers zijn vandaag door de rechtbank veroordeeld voor deelname aan een criminele organisatie. Volgens de rechtbank is bewezen dat de mannen uit de Middelburgse wijk Douwendalen samen een criminele organisatie vormden. Ze braken in en ook was er bijvoorbeeld sprake van heling. De rechtbank legde gevangenisstraffen op die varieerden van 2 jaar tot 60 dagen. Een 6e verdachte is vrijgesproken van deelname aan de criminele organisatie, maar krijgt wel straf voor andere feiten. De verdachte pakketten die vorige week zijn gevonden in de monding van de Westerschelde blijken 300 kilo cocaïne te bevatten.
met een straatwaarde van miljoenen euro's, meldt de politie. Een douaneboot vond de 8 pakketten dinsdag op zee, bij elkaar drijvend in de monding van de Westerschelde, en droeg ze daarna over aan de politie. De laatste tijd zijn meer grote hoeveelheden drugs in de Westerschelde aangetroffen. Vorige maand nog werd zo'n 1300 kilo cocaïne gevonden in plastic tassen. Die waren vastgebonden aan een zelfgemaakte boei. Of er nou verband bestaat tussen de 2 vondsten wordt nog onderzocht. Vrienden van de doodgeschoten Gideon Verhelst uit Terneuzen hebben een herdenkingsvideoclip gemaakt. Deze clip is al in een week tijd al zo'n 3000 keer bekeken. Gideon Verhelst werd eind november doodgeschoten tijdens een schietpartij in de Brouwerijstraat. Aanleiding was een langlopende ruzie tussen 2 rivaliserende groepen. We wouden hem laten zien hoeveel pijn het deed, ook bij ons. En nu sta ik hier over jou te praten, een soldaat, best vriend, maar ook vader. De clip is volgens Dieleman ook gemaakt uit frustratie. Burgemeester Loning verbood een stille tocht voor Gideon Verhelst uit vrees voor escalatie. We mochten wel een stille tocht, maar met 20 mensen en zonder social media. En dat lukte niet, want het zijn zeker meer dan 20 mensen die Gideon willen herdenken. Een paar weken na de dood van Verhelst was er nog een schietpartij. En daarbij raakte een 27-jarige Terneuzenaar zwaar gewond. Hij was door de politie opgepakt als verdachte in de zaak Gideon Verhelst. De zeehond met de ring rond zijn nek is weer vrij. Het dier is vanochtend gevangen en naar de opvang in Stellendam gebracht. Nou, dit is de zeehond die vanmorgen gevonden is op de Brouwersdam. Met het touwtje of CQ een rubbering rond zijn nek. En die rubbering is losgesneden door onze dierenarts. En dit is hem. Hij lijkt niet blij. Nee, hij is niet blij. Hij is fel genoeg. En ik snap het ook wel dat hij niet blij is, want hij wil zo snel mogelijk terug het water in. En dat gaan jullie ook zo doen? Dat gaan we ook zo doen. We gaan hem ook zo weer vrij laten. Want hij is verder gezond, heeft geen koorts, helemaal niks. En hij kan alles gewoon weer gaan doen en hij kan lekker de vrijheid tegemoet. Terug het water in. Nou, hij is vrij. Ja, hier doe je het voor. En dit zijn de mooiste momenten. En dit is het werk waar we voor moeten staan. Snel helpen, snel weer terug het water in. 1, 2, 3. 5 Schouwse 100-jarigen kregen vandaag een gedenkboom. Hier in Burghaamstede werden 2 van die bomen geplant. Zo kreeg eeuweling Willem Pluigers een zelfgekozen plataan. Dezelfde soort die hij vroeger in zijn tuin had staan. En die heeft het uitstekend gedaan. Zozeer dat we zeiden, nou dan moeten we daar hetzelfde boom planten. Dan weten we dat hij goed blijft. Het is op Schouwen-Duiveland een traditie om voor alle inwoners die 100 jaar zijn geworden een boom te planten. Bij elke boom staat een gedenkplaatje met de naam en geboortedatum. Van kwajongen tot luitenant, admiraal, generaal van Holland en West-Friesland. Het leven van Michiel de Ruiter was alles behalve saai. Deze week gaat de film over zijn leven in première. Maar wij krijgen vandaag alvast een klein beetje geschiedenisles. Michiel de Ruiter, bestevaar, schipper naast God. Maar wat weten we eigenlijk van hem? Michiel is geboren in 1607 in Vlissingen en wij kennen hem natuurlijk allemaal als de grootste zeeheld die de geschiedenis hier in Nederland heeft gekend. En hij is eigenlijk heel bekend geworden doordat hij enorm bedreven was in het voeren van zeeslagen en heel groot militair inzicht had en ook een heel goed man was voor zijn manschappen. Achter ieder succesvolle man staat een sterke vrouw. Zo ook bij Michiel de Ruiter. Ja, we zien hier een prachtig schilderij van Anna van Gelder. Anna was de derde vrouw van Michiel de Ruiter. Zijn eerste 2 vrouwen zijn vroegtijdig overleden door ziekte. En Anna van Gelder was een heel belangrijk iemand omdat zij achter de schermen ontzettend veel regelde. En zij was ook heel erg nauw verbonden aan Michiel. Ze schreven elkaar heel veel brieven als hij op zee was. Engelsen, Fransen, Portugezen en ga zo maar door. Allemaal kregen ze te maken met de kanonnen van de Ruiter. En dat voor iemand die als probleemjongere begon.
Ja, Michiel de Ruiter was als kind eigenlijk nogal een moeilijk mannetje, een onhandelbaar stout jongetje. En hij was op school niet altijd goed te handhaven. En zijn familie besloot toen om hem maar naar Lampsins te sturen, naar de familie Lampsins, waar hij in dienst kwam en waar hij de zee op kon. En de bedoeling was dat hij zo wat discipline kon krijgen. Een maquette van de Ruitersvlaggenschip De Zeven Provinciën speelt een bescheiden rol in de komende film over zijn leven. Hij stierf uiteindelijk in het harnas. We zien hier een mooie schilderij waarop je kunt zien dat Michiel de Ruiter is getroffen door een kanonskogel. Dat gebeurde toen hij 69 was, vlakbij Sicilië in een zeeslag. Hij is toen geraakt door een grote kogel in zijn been en de gevolgen van die verwondingen heeft hij helaas niet overleefd. En ze zijn toen teruggegaan en Michiel heeft naderhand een hele grote staatsbegrafenis gekregen in Amsterdam. Het beeld van de Ruiter op de Vlissingse boulevard benadrukt zijn status als zeeheld. Hoewel niet iedereen daar evenveel rekening mee houdt. Het zijn slechte tijden voor schaatsverkopers. Het warme winterweer houdt de verkoop van schaatsen op een laag pitje, terwijl de magazijnen bomvol liggen. Van een paar tientjes tot ijzers van zo'n €900. Olivier Goud in Waarden verkoopt schaatsen in allerlei soorten en maten. Maar zolang het niet vriest, blijven de plezierschaatsers weg en verkoopt hij vrijwel niks. Met een propvol magazijn als resultaat. Het zit wel echt stampvol. Zelfs de grond heb ik dit jaar aangesproken als stelling. Dus het wordt wel steeds een beetje krapper, maar wel goed, het kan nog. Voor mij is het wel belangrijk dat ik probeer de kers op de taart te houden, zeg maar. Dat ik niet afhankelijk ben van een winter, want het kan zomaar 12 jaar geen winter zijn. Ja, dan zou ik niet kunnen bestaan. Dus daar probeer ik wel te voorkomen dat ik gewoon een groot klantenbestand heb waar ik gewoon vorst of geen vorst wel op kan draaien. En dat zijn dan mensen die vaker schaatsen, die naar een baan gaan bijvoorbeeld? Ja, dat zijn mensen die zitten 2 of 3 keer in de week op de ijsbaan in Breda vooral. Ook bij een sportwinkel in Sluis merken ze dat de zachte winter roet in het eten gooit. Helaas loopt het nu niet zo best met de schaatsverkoop. Het ligt stil vanwege de temperatuur. En hoe erg is dat? Een tegenvaller. De rest van de winkel loopt heel goed. Maar voor ons is het een extraatje, de schaatsenverkoop. Dus dat is wel jammer. Vorig jaar hadden we ook al een warme winter en bleven de schaatsen in de magazijnen. De ondernemers hopen dit jaar toch nog op een paar weken vrieskou. Dan ben ik 60 uur in de week open. En dan staat hier eigenlijk continu 30 man. Dus het is gewoon heel interessant. Daar maken we een klapper, absoluut. Daar gaan we er van vroeg tot laat tegenaan. We gaan er dan toch vanuit dat het eens weer gaat vriezen. Daar wachten we gewoon op. U houdt de moed erin? We houden de moed erin, absoluut. Ja, wachten op een klapper. Esme weg. Voor hoeveel geld ligt er wel niet als schaatsen bij Zeeuwse winkels? Ja, toch zeker wel voor de tienduizenden euro's. Kijk je bijvoorbeeld naar zo'n speciaalzaak, dan moet je toch al gauw denken aan €80.000. Omdat er ook heel wat dure schaatsen van zo'n €1.000 liggen. Kijk je naar die winkel in Sluis, zo'n sportzaak gewoon, ja, zo'n €30.000, toch ook nog flink wat geld. En ja, dat lopen die ondernemers dus al 2 jaar mis. Want inderdaad, het gaat maar niet vriezen. Beetje, wat zijn er voor uitzichten? Ja, daar ga ik me natuurlijk niet aan wagen. Ik ben geen weerman. Dat laat ik ook liever aan een weerman over. En daarom ben ik dus naar onze Zeeuwse weerman Jos Broeke geweest. In de 18e en 19e eeuw dan had je zo'n 13, 14 strenge winters per eeuw. In de 20e eeuw waren het er nog 8 en deze eeuw nog geen enkele strenge winter. De aarde warmt op. We hebben heel vaak zuidwestelijke winden in Nederland. Nou, die brengen nu eenmaal zachte lucht naar ons toe. En natuurlijk is er nog wel eens een koude periode. Maar in het algemeen zie je dus dat er heel veel zachte winters zijn de laatste 25 jaar. De afgelopen 200 jaar zijn de winters volgens de kenner zeker 2 graden warmer geworden. Toch is er nog een sprankje hoop voor de schaatsverkopers. Ik moet altijd terugdenken aan 1956. Het was een zachte winter in december en januari. Op 31 januari viel met een harde noordoostelijke wind de vorst in. En we kregen toen de koudste februari maand ooit. Met op de 16e de Elfstedentocht. Dus wellicht kunnen ze al hun schaatsen nog kwijt. Wie weet. En nu we het toch over het weer hebben, kijk naar deze mooie foto gemaakt bij Sint-Laurens. We zagen vandaag wat regenbuien. Het was inderdaad toch nog steeds zacht. Al is deze spreeuw blij met zijn vetbolletje. En ook morgen blijft het zacht en regenachtig. Halverwege de week dan wordt het inderdaad, misschien, je weet het niet, een stuk kouder met winterse buien. En tot zover deze Zeeland nu. Zometeen editie 2015. We waren daarvoor dit weekend bij de Indoor Trail Zeeland. Hardlopen over modderige wegen en heuvels. Maar dan
in een sporthal. En daarna ziet u nog het uitgebreide weerbericht. Nog een hele fijne avond.